De onverwachte en gewelddadige dood van Marianne heeft een onbeschrijfelijk en onherstelbaar leed aangedaan. Verdachte heeft het ernstigste levensmisdrijf gepleegd die ons strafrecht kent. Vanaf het begin heeft de zaak iedere dag in de belangstelling gestaan en heeft de Friese maatschappij op een grondvesten doen trillen. Om te zeggen dat de rechtsorde ernstig geschokt is een enorm understatement. Marianne moet de laatste momenten van haar leven in onvoorstelbare angst en paniek hebben verkeerd. Een echte paniek. Dreigen met een mes. Dwingen tot seksuele handelingen en verkrachting. Letterlijk heeft Marianne de dood in ogen gezien toen de verdachte haar de BH om de nek legde. En de verdachte zag dit. En weer stopte hij niet en koos voor zichzelf door Marianne te vermoorden. In koele bloeden. Alles afwegend doet uw rechtbank, naar mijn oordeel, de zaak recht. Door de verdachte voor het verkrachten en vermoorden van Marianne Vaatstra te veroordelen tot een gevangenisstraf, de maximale gevangenisstraf voor beide delicten, voor de duur van 20 jaar.